De Nieuwe Leeuw heeft zijn verkiezingsprogramma vrijdag gepresenteerd. Indien de partij niet in het machtscentrum komt, heeft Dharam Mungra, voorzitter, er geen moeite mee als andere partijen het partijprogramma gebruiken. Hij is wel overtuigd dat dit plan tot herstel en vooruitgang zal leiden. Het gaat om Suriname. Als het mij niet lukt om regeermacht te verwerven, maar anderen wel, waarom zouden zij daar geen gebruik van mogen maken, zegt Mungra. De gebieden waar de ontwikkeling en de ontwikkelingspotenties nog braak zijn en enorm zijn. In feite heeft men dat in alle de laatstelijke ontwikkelingsplannen toen zogenaamd het nieuwe land genoemd. Is het gebied van het stroomgebied tussen de Korantijn en de Kokkenhamrivier. Daar zitten op dit moment de meeste potenties, waarvan het grootste deel nog niet in exploitatie is gebracht eigenlijk. Ja, destijds is toen dat zogenaamde West-Suriname-plan toen ontworpen. Het is qua tempo en qua timing was hij niet op de juiste wijze uitgevoerd. Men had de planning anders moeten doen, maar op zich was dat plan geen slecht plan. Het was het plan naar de ontwikkeling waar alle de totale grootste potenties zijn van het land. Wij zeggen, dat is er, de informatie is er, we moeten verder het verdere werk met betrekking tot de exploratie, onderzoek etc. moet verder worden uitgedetailleerd en op basis van het in kaart brengen van zaken moeten we dat gebied tot ontwikkeling kunnen brengen en daarmee kunnen we de totale economie van Suriname weer op de rit zetten in de richting van productie, van werkgelegenheid en tot op basis van een heleboel andere dingen. Men is de laatste jaren, de laatste 5, 6 verkiezingen is men vergeten om te kijken naar dat aspect van een plan voor ontwikkeling. We moeten dit volk, we moeten die natie, dat plan voor ontwikkeling, en we moeten proberen dat we ons allemaal verenigen en met elkaar vinden om dat plan nu gezamenlijk afgestemd te gaan uitvoeren. En dan is het wel degelijk, ziet er de toekomst dan positief eruit, etc. Maar hoe wil je dat allemaal gaan doen, zou je vragen, zonder kader. En dat kadervraagstuk is een groot probleem. Als u mij vraagt, heb je dat kader allemaal? Ik heb het niet. Geen enkele partij heeft hem. Geen enkele partij heeft alle kader. Je hoort mensen van, we hebben kader dit, we hebben kader dat. Het zijn precies dezelfde mensen die op ministeries, die studenten die nog in stoelbanken zitten, de leiding hebben gegeven van totale ministeries om te draaien. En daarmee de boel op puinhoop hebben gemaakt van ministeries en van zaken die men totaal geen begrip van heeft. En waardoor een heleboel zaken niet zijn gaan lopen zoals ze moeten. Wij zeggen, en misschien moeten we dat zelf bij wet gaan vaststellen, dat welke regering wat dan ook komt, en dat staat in ons politisch programma, een aantal diensten op ministeries en een aantal deskundigheden en instituten op ministeries, waarbij vooral dus de onderzoekinstituten en de deskundige diensten, daar moet je wat, maar het gaat om bemanning van dat soort onderdelen, in de zin van afdelingshoofden, onderdirecteuren om dat ding te laten draaien. Mag je de mensen die weghalen als ze gekwalificeerd zijn om te vervangen door een aantal leeghoofden die gewoon de boel in de soep gaan laten draaien? Ja? Wanneer we praten over ontwatering vandaag de dag en we zien wie de mensen zijn die daar de verantwoordelijkheid hebben van ontwatering en je vraagt je af wat voor verstand hebben ze van ontwatering en je haalt deskundigen, topdeskundigen weg, mensen die daar met de paplepel dat ding hebben gedaan en die alles hebben van elke lozing, elke koker kennen, zijn aan de kant gezet. Nou, hoe wil u dat ding dan gaan doen? En dat geldt op elk vlak. In elke ministerie, bij elke deskundigheid. Dus als een partij aan de macht komt, dan mag je misschien bepaalde functies, jouw politieke inbreng brengen, maar je moet niet komen aan die deskundigen. Want ik kan u zeggen, ik heb het jarenlang gezegd en ik blijf het elke keer weer wanneer ik in de media kom zeggen. Ons grootste probleem is niet eens dat geld, het is die gruwelijke incompetentie die er is op ministeries.
en bij de onderzoeksinstituten, etc. Het is al incompetentie. Mensen die van tutten nog blazen weten, die dan het heft in handen kregen om dingen te gaan doen waarvan je niks weet. Weiler Gessel zou hebben gezegd, het is misdadiger om een beroep uit te oefenen waarvan je niks weet. En dat geldt zeker. Zeker wanneer het gaat om de ontwikkeling van het land en de mensen die je daarvoor inzet om dat op gang te brengen. Goed, dus wat ik zeg, wij willen het plan indienen, het plan presenteren aan de gemeenschap, het plan voor ontwikkeling. En daarnaast, net wat ik zeg, wij kijken ook naar met name de grote uitdagingen op korte en lange termijn. Daar kom ik aan. Dit is toch de ruimte aan die kant voor uw opstelling. Daarnaast kan ik je zeggen, zijn er een aantal resolute dingen die gaandeweg zullen moeten worden gedaan. Zo zal u bijvoorbeeld in ons verkiezingsprogramma vinden dat met name het totale stelsel, ja, het staatsbestuur, dat bewijzen is georganiseerd met een president die gekozen is door politieke partijen en waarbij politieke partijen niet echt helemaal onafhankelijke visies en meningen kunnen geven wanneer het gaat om het beleid. Dat blijkt niet goed te werken en het houdt zaken die verkeerd zijn in stand. Wij zeggen, wij willen af van dit stelsel en we willen naar een rechtstreeks gekozen president. Overigens geldt dat ook voor districtcommissarissen en voor de DR's. De RR's, zeggen wij, is een te log lichaam. In de praktijk blijkt het weinig soelaas te bieden. Het kost verschrikkelijk veel. En het meest erge, het hele RR-systeem wordt gebruikt als een middel voor politieke partijen om hun loyalisten te accommoderen. Mokoti, RR, kies 14, 1500, voor de rest hoef je dan 5 jaar lang niks te doen. Ik denk dat we als natie klein zijn voor zo'n groot ding. Een ander punt wat je zal vinden is, en dat is iets wat elke burger irriteert, is het beloningsstelsel, de wijze waarop de ministers, DNA-leden zich hebben gezegend. Met name die absurde gouden regel dat als je vandaag DNA-lid bent, morgen, je bent 28 jaar, morgen stap je eruit, dan mag je dan op onderdirecteursniveau mag je salaris blijven krijgen. Terwijl je alleen maar een vergoeding zou moeten krijgen. En die vergoeding moet gewoon ophouden op het moment dat je dat werk niet meer doet. Dus, maar dat zijn dingen die de burgerij, hebben wij in onze eigen inventarisatie gemerkt, verschillend irriteren. En dat moet allemaal eruit. We hebben gedetailleerd, zijn we daarop ingegaan, op al die andere zaken. Ten aanzien van de economie, we merken het grootste probleem, en de heer Samson-kandidaat heeft dat vaker ook in de afgelopen periode op zijn eigen wijze duidelijk gezegd, dat we zitten met het probleem van lenen, we zitten met gruwelijke budgetoverschrijdingen, we zitten met de instabiliteit wat prijzen betreft, we zitten met daarmee dat lonen ook op de trend volgen en op hol gaan. Weer die rust brengen, ook het willen op te kijken, dan zal je de zaak structureel moeten aanpassen. Vandaar dat wij voorstaan de dollarisatie van de economie, waarbij je die hele rust kan terugbrengen. Een aantal kleinere nadelige dingen die erbij zijn, die zijn er, maar die staan in het niet ten aanzien van de enorme voordelen. Er zijn een aantal landen die dat ook hebben gedaan, waarbij de successen ook zich laten aanzien wanneer je dus dat ding op die wijze doet. Het betekent dat we geen cambio's en dat soort dingen moeten hebben, dat we ook geen prijsstijging elke dag mee geconfronteerd zijn en dat uw lonen, dat ze daarmee ook gestabiliseerd zijn. Dus vandaar dat wij zeggen, dat we naar die dollarisatie doen, dan hebben we een heleboel ellende hebben we daarmee bespaard. Ons belastingstelsel, die eigenlijk een stukje onrecht in zich ziet. We zien dat de overheid, wanneer het er goed komt, gebruik maakt van het belastingsinstrument, die manierij- of voertuigenbelasting en nog andere. Wij zeggen we willen terug van die belastingdruk van 40% wat betreft de directiebelastingen naar ongeveer 18%. Nou, wanneer we veel dingen gaan doen, dat geld moet je ergens hebben.
Wat ga je doen? Wij zeggen je moet een aantal zaken gaan saneren, zeker de overheid. Maar wij zijn, en laat me dat duidelijk zeggen, geen voorstander van massaal mensen gaan ontslagen. Ja? Maar je kan niet accepteren dat die overheid nog 45 tot 50.000 man sterk is. En wanneer we zien wat er allemaal op andere wijze ook nog uit die salarispot van de overheid komt. De VP heeft gezegd, komt het op 83.000. Dat kan niet. Dat betekent dat bijna het grootste deel van de inkomsten van de overheid gaat daaraan op. Dat moet teruggebracht worden. Wat is het? Je zal moeten saneren, maar er zijn ook andere modellen. Er zijn zelfs financieringsinstituten vanaf jaren geleden, onder andere IDB, die bereid zijn dat proces van sanering te gaan financieren. Maar je zal het moeten doen gepaard gaande met het terugbrengen van de overheid, de omvang, privatiseren van grote delen van de overheid en middels langdurige contracten met de particuliere sector. Dat mensen delen daarvan overnemen en op die wijze de mensen doorgaan betalen, zodat niemand in feite broedeloos wordt, maar je zal een keertje die overheid, die rationalisatie noemen ze het, moet je gaan aanpakken. Dus dat gaan we dan ook doen. En dit was TBN Prime Alert van maandag 29 april 2019. Heeft u nieuws, dan kunt u bellen, sms'en en of appen op het telefoonnummer 87-4x93. Nogmaals, 87-4x93. E-mailen kan naar tbnprimealert@gmail.com. Bedankt voor het willen kijken en graag tot morgen.